Deze zwartgroep is terug de Nederlandse spoorwegen uit een 30-tal gadingmakers kiezen. En daar binnen mensen van Cardan heel blij mee. Dit is echt een ontzettende buitenkans. Had je nou over een genereus gebaar van de NS? Nou, ik denk wel, maar ja, dat is alleen maar denken en interpreteren, dat het voor de NS ook een hele mooie stap voorwaarts is na toch wel af en toe wat negatieve publiciteit te hebben gehad. Het Hazelstation zal thuis onderdak bieden aan tolve mensen met een lichamelijke of een verstandelijke beheining. Ze kunnen ontwerken in de Tweede Koonswinkel, de restaurage of de blommenkiosk. Het gebouw wordt met hulp van sponsors en vrijwilligers opknapt. Ik psychotherapeut Nelly Vogelaar zit op de steigers, maar kan even tijd vinden voor een roelleiding. Hier komt straks de Tweede Kanswinkel. En de Tweede Kanswinkel, daar kunnen mensen uit Harlingen of omgeving spulletjes brengen die je thuis hebt staan, die je eigenlijk wel wil verkopen, maar die te goed zijn om naar de kringloopwinkel te brengen bijvoorbeeld. Naast de winkel komt een werkplak dat meubels en orenzaken repareerd worden. Dit wordt weer een stationsrestauratie en we proberen hem een beetje in de oude stijl terug te brengen. En dan stationsrestauratie met een mini-kaart, dus een koffie, een thee en een glas chocomel, een gevulde koek en dat soort dingen. Geen grote toestanden, dat gaan we niet doen. In de oude wenning Bob het station komen kantoren. De vergaderzaal is die hier. Hier komt een hele grote tafel in het midden met stoelen, er komt een beamer, dus je kunt hier uitgebreid vergaderen of een therapieruimte, wat je ook met deze ruimte wil. De nieuwe functie van de hal is vooral ook de hal. En wij willen de voordeur straks weer gewoon openstellen, zodat mensen ook door kunnen lopen. Dus dan gaan ze hier de voordeur door het kleine halletje naar het perron. Begin juni wordt het nieuwe station Haas openen.